Vorianseiling. Vorienne. Vorjenzeilen. Vaurienzeilen. Of zat wie in het Fries zeggen Vauriensielen. Zo zocht het eruit. Je doet het maar in beiden. En even zien van de Friese deelnemers, namelijk Femke uit Snits, zwaagt het bootje van spektakel. Hij is sowieso heel wendbaar en ik vind het natuurlijk ook heel snel. Er zijn natuurlijk wel grotere boten, maar voor eigenlijk dit formaat is het best wel een snel bootje. We hebben ook een spinnaker, dat is een soort van gekleurde ballon ervoor, waardoor we als we voor de wind gaan nog veel sneller gaan. Tolvierlien wat het EK voor het laatst in Nederland houden. Dat het nou al die jaren in Snits georganiseerd wordt, mooi dan ik wel bijzonder nemen. Nou, simpelweg omdat het de allereerste keer is dat er een wereldkampioenschap op het Sneekenmeer gehouden wordt. Jood lezen de boten vooral op de wal, maar toch is het een spannende dag voor de deelnemers. Al het materiaal wordt namelijk streng controleerd. Als je de zaken net goed voor elkaar hebben, dan kan je mooi doen dit weekend wel skotje. Waar let je nou op? Nou, op de bolling van de boot, de breedte van de boot, dat het alle wel klopt. En hoe ligt het met deze? Nou, dus, het zit precies tussen de twee streepjes in, dan is het goed. De deelnemers komen uit 8 verschillende landen. De gasten zijn onder de indruk van de locatie dat het dit weekend al hier gebeuren moet. Sneek is a really special place. Although it's not offshore, we have strong wind conditions and yeah, it will be really great here. Wil je erbij wijzen, morgen is de officiële opening. Wordt er oefensield. Sneun is de eerste wedstrijd.